Heb jij een huis met vloerverwarming? Wat heerlijk! Het is fijn om daar optimaal gebruik van te kunnen maken. En in deze video ga ik je uitleggen hoe je dat precies doet. Dat doe ik aan de hand van deze 5 tips. Maar eerst wat algemene informatie. Een vloer met vloerverwarming wordt verwarmd doordat er warm water door buizen onder het vloeroppervlak loopt. Doordat het op een groot oppervlakte is aangebracht, kan het met een lage temperatuur een grote ruimte makkelijk verwarmen. Daarmee bespaar je veel energie. Tip 1. Bij vloerverwarming is het belangrijk om de temperatuur zoveel mogelijk gelijk te houden. 'S Nachts moet je hem niet meer dan 1 of 2 graden lager zetten. Dat klinkt gek, maar een vloerverwarming heeft een vrij lange tijd nodig om op temperatuur te komen. Als het verschil tussen de dag en de nachttemperatuur groot is, moet je dus veel stoken om de vloerverwarming weer op temperatuur te krijgen. Dat kost veel energie en dus geld. Tip 2. Ga je weekendje weg? Ook dan is het verstandigste om de temperatuur maar met 1 of 2 graden te verlagen. Maar ga je lang op vakantie, dan mag je best de temperatuur wat lager zetten. Maar nooit lager dan 16 graden, anders heb je kans op schimmel. Houd er ook rekening mee dat als je terugkomt van vakantie, dat het iets langer kan duren voordat je huis verwarmd is. Tip 3. Vaak kun je de temperatuur per kamer aanpassen, bijvoorbeeld in je slaapkamer. Maar zorg er dan wel voor dat je de deuren goed afsluit en de ramen niet te lang open laat staan, zodat de temperatuur niet te ver afkoelt. Tip 4. Ventileren is heel belangrijk. Heb je roosters boven je raam? Zet ze altijd open en maak ze regelmatig schoon. Heb je mechanische ventilatie? Zet hem aan, want die zorgt voor de afvoer van vochtige en vieze luchtjes. Tip 5. Niet elke vloerbedekking is geschikt voor vloerverwarming. Dit kun je het beste even navragen in de winkel. Je hebt bijvoorbeeld laminaat, zijn of tapijt, wat de warmte het beste doorlaat. Trouwens, boor of spijker nooit in de vloer. Hierdoor gaat de vloerverwarming stuk. Hiernaast vind je alle tips op een rij